Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes for de setor de mente até com setor de noite para turno serviço não off patrão cita. Se você quer cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente worta clapa servibo na momento que ta kumini abo. Hey, Jonathan, boa noite. Welkom, bom início conosco aqui de ba entrevista com vez mais nós temos caso, vez mais de advogado. Contento com nós por servir com um programa mais claro, ou conteúdo ao trobe. Nós começamos a pedir o share o programa, compartilhar o programa com Unitud, com o bom amigo no Facebook. Compartilha isso aqui, então, basicamente, a introdução de nossa colega na Gutei Awe. A mim mesmo, salve bem, vou passar me também cumprir com o labor, bem aqui. Tem manhã me introduzo que me di a mim lo abandonar o time, pero gustosamente gente não com cada nota desconhecida a plataforma aqui, então eu vou para o deporte. Na minha vista, você custo para a mim é econômico mais importante para mim de uma comunidade. Me queria com comunidade sem deporte praticamente não fica net nada. Deporte da uni, deporte da trece vida, deporte da economia, deporte da tudo como uma comunidade. Algum tempo passado, eu com a conversar com Kurt Willems, que ele estava também instrutor de tênis, 10 anos largo aí no mundo novo, tempo de deporte de barrio. Estava para mim é momento de mais placentero como mucha tempo aí. Deporte realmente a sinami roupa, uma bia, uma queijo, uma conhecer mais coisas. Coisa como está sendo agora que trabalha de política, tá de cancha de tênis, mas entende? E custa aqui para mim. Pensei que ele tem investir tempo em deporte. O para mim que nós arranca sali, você ele é coisa que passa me dilante, que me ha criado conta me também poste para você para nós provar que sabe você conhecer coisa aqui. Documentário com diferentes deportistas que está saca cara internacionalmente. Mas que claro, nós sobre post criado para cine a botar me põe em Pero, vamos primeiramente, Henry, conta Cubo. Boa noite, Javier. Boa noite na nos Facebook Vidente, na montário na show. Bom, meu irmão, a noite tremendo programa, algo que está pegando no meu coração. Deporte da minha vida, de minha juventude. Minha sobre deporte, elas. E data pone. Não, me deixa bem um pouco. Pero me nota que é movível mais que o deporte. O acto mais sintomático. Pero tá bom para é parte toch que nós por papel e deliberar e o que nos ajuda cambia a mentalidade de maneira que o deporte está indo tegenwoordig. Me te quero noite nós vamos conversar com duas pessoas que estão muito mais riba é terreno administrativo e nossa prioridade é passar com o deporte por o servir mais milhão na coção e que o Holanda bonificar para nos deporte na coção. Isso é tão importante para nós saber isso aí também. Agora, me introduzir de cofundador ng dia entrevista com John Branco. Hope respeito das contar Cubo. Javier, boa noite. Boa noite na Turco, da Wagnos aqui na Holanda. Uma tarde na Turco, da Wagnos aqui na plataforma aqui na coção. Harry, boa noite. Boa noite, Tashenko. E temos já uma noite, me te querer minuto de divisa, que um tema que tá pegando a microsom, deporte, jovem, forma jovem, então, dona é paquete completo para mirar rende exemplar da comunidade. Para colma se manque, aí eu vou chamar me de maneira tão coincidência, porque desse manque me estava papo, eu discuti com parte algum rende de grupo é publicar over a importância do deporte, então me recordo, mas não hope aya meeting tatinin ta papia, por exemplo, na Corsol, tocante de nation building. Então, como eu disse, maravilha não por realizar que essencial deporte tá dentro ecosi para lograr nation building. Pero me querer, menino que vai ampliar,
Laganos, mi que usa espaço nós para nós bang intercambiar, deliberar, anto tocante de tópico aqui. Quanto um tópico muito interessante. Na minha macina que bom na Anthony Guilherme que te último judico show que nós tinha a nós junto com nós. Anthony conta. Tranquilo, conta. Javier conta, Kubo. Tashenko conta. Então, Noite. Henry também conta. Conta, Anthony. Conta, Kubo, sonang. Que vai na bom para o frio. Mas a mim também hoje me sentado em câmera que era que atender para me pôr filtros unidos na de tráfego que eu corre bem para foi. Para tocar de uma outra maneira, me tá compreendi para somente para Bolsonaro, mas também por alto senão que tá seguindo nós. Então hopelijk me tá espera de toda maneira, hopelijk também senão que de uma outra maneira tá responsável para formulação de manejo. Então me tá benta, por mim que nem sequer pode dentro da conversação, onde é trampa não, ora que nós estamos conversar over de deporte na consulta, que nós estamos conversar sec over de deporte, over de deporte nós vamos conversar, Correto. nós vamos conversar e nós vamos papi deliberar de que maneira nós estamos construir país novo. A quarta é manejo que nós estamos riba para construir país novo. Quarta é instrumento não que nós temos ter. Então, se você acercar, se você acercar o tema for de ponto de vista, for de entrada aí, anterior deporte, então não deporte não me parece, talento, tá de instrumento não. Talento, tá mais antes que o talento deportivo, a habilidade deportiva, talento, tá de instrumento não. Agora de como me tá dentro da assim aí, para sombra sino nosso papi tocante de deporte como é produto final. Deporte não é produto final, nós todos de acordo que sei também. Deporte tá é veículo para mim com caminho. Pero como nós não a descrever quadro mais grande e nós queda pegado em conversar riba deporte como produto final. Me também estou contente, me dá mais contente mesmo com Ozzy Alves, também vestir a gente. Me dá contente com o Kevin, com o Jansen. Me dá contente com o Didi, me dá contente com o Tour. Isso tá, quando não chega não, para sombra de parte do país, tá para ter uma estratégia, dirigir, criar não. Na chega não, estilo para país em craft. Então, Deus não tem o will para estar nós de vez em quando bem. Então, nós me se volte. Nosso talento não me se chega como resultado de manejo dirigir, identificar, preparar, fortificar e possibilitar para não chegar. Agora que nós como nós introduzir Paddy. Paddy jongen, goedenavond, welkom tussen ons midden. Bon tardi naar Curaçao. Goedenavond hier in Nederland. Fijn dat ik aan deze discussie mag meedoen. Zeker. Excuus dat ik het niet in het papiermens kan doen. Ik heb van de week besloten dat ik toch echt nu een cursus moet gaan doen. Omdat het ook goed is. Ik volg vrij veel in het papiermens. Maar ik ga vooral in het Nederlands praten. Doen we, geen probleem. Doen we. No problem. Mensen, aan mij laten we zijn worden, Anto, mita wak bosa maar sigirato. Oké, ik neem het gelijk over. Ik wil toch een soort introductie doen voor de mensen die Paddy niet kennen en ook Anthony Guillermo, om een beetje over hunzelf een beetje uit te leggen. Wie zijn jullie? Wat doen jullie? Hoe staan jullie tegenover het deporte? Zeker van wat betreft diaspora Curaçao Nederland. Begin maar, Paddy. Goed, mijn naam is Paddy Romer. Ik ben ondernemer. Ik doe een aantal dingen. Ik doe veel in sport. Het World Power Tournament Baseball in Rotterdam. Tegenwoordig onbezoldigd commercieel directeur van Fabeco. Ik breng investeerders naar Curaçao toe. En in mijn vorige leven ben ik ook bestuurder geweest, met name van de stad Rotterdam. Dus ik heb ook in de politiek gezeten, bestuurlijk vooral. En ik heb veel met Curaçao als het gaat over sport. Baseball in het bijzonder.
En ik vind het buitengewoon leuk dat er van de week een persconferentie is geweest, waarbij gelijk gezien kan worden dat sport deuren opent. Maar dat Fabeco, en ik heb misschien wel een primeur straks, een kledingsponsor heeft gevonden die $60.000 per jaar gaat sponsoren voor het nationale baseballteam. Wow. Met een merchandise-lijn waar we verkoop gaan doen. En wat belangrijk daarin is, dat dat geld niet alleen naar Fabeco gaat, maar ook naar Little League. Dat er een goede verdeling komt tussen het totaal van het baseball in Curaçao. Oké, maar een kleine tussendoortje. Je had het over zo net WPT. Ik moet je vertellen dat ik heb WPT gespeeld. En volgens mij waren wij in 85 de eerste club die in WPT heeft gespeeld. Alpha Zelbo van Wim van der Vaart in 85. Lang geleden, hè? Leuk. Anthony Guillermo, Bonoci. Spreek aan me. Goedenavond aan zij die aan die deel van het koninkrijk zich aan die deel van het koninkrijk bevinden waar het al avond en waar het al nacht is. En een goede middag aan zij die zich aan deze kant van het koninkrijk bevinden, waar het nog middag, late namiddag, vroege avond is en waar de zonlicht nog aanwezig is. Ja, wie is Anthony Guillermo? Ja. In ieder geval zij die de Facebook bezoeken, kennen mij. Ik ben vader van een talentvolle dochter, die al sinds haar 14e in Amerika, softbalt, met ondersteuning van een scholarship. Overdag ben ik beleidsmedewerker, senior beleidsmedewerker bij het ministerie Gezondheid, Milieu en Natuur. Ik heb als achtergrond een politiële achtergrond. Bij de politie ben ik medewerker geweest, geen klant. Dat is een heel belangrijk detailtje. Ja, heel belangrijk detail, ja. Ja, het is belangrijk. Zo zeg ik ook, ik ben ook bij de gevangeniswezen geweest. En al daar ben ik ook medewerker geweest en geen bewoner. Ja, inderdaad. En verder heb ik de sociale academie gedaan. En heb ik me gespecialiseerd in veranderingsstrategieën. En dat is dan meteen ook de kern van mijn bijdrage. En dat is meteen ook de kern van mijn hele aanpak en de hele manier waarop ik tegen het fenomeen sport en onze sporttalenten hier op Curaçao aankijk. Ik had daarnet in mijn introductie, voordat Paddy werd geïntroduceerd, had ik al aangegeven dat ik al jaren van de zijlijn als vrijwilliger de hele discussie rondom sport probeert te verheffen naar het niveau van beleid. Het gaat om beleid. Het gaat niet om de uitvoering van sport. Het is ons in jaren, sinds we met z'n allen al bezig zijn, het zij samen, het zij individueel, het zij af en toe in samenwerking met elkaar, het is ons nog niet gelukt om sport, Curaçao's sporttalent, Curaçao's talent, als beleidsissue, beleidsuitdaging, op de beleidsagenda te krijgen en het daar te houden. Ik word heel erg blij. Het verheugt me te horen dat bijvoorbeeld Fabeco een sponsor heeft weten te bemachtigen, nota bene buiten Curaçao, die voor een aantal jaren de verantwoordelijkheid gaat dragen, of althans de aanschaf van uniformen financiert. Ja. Tegenwoordig, als we het praten, en Paddy is bestuurder geweest, dus die termen kent Paddy ook. Tegenwoordig hebben we het over verduurzaming. Tegenwoordig hebben we over het long term. Tegenwoordig hebben we over impact. Dus een sponsordeal dat mij voor 2-3 jaar een voordeel oplevert, is in beleidstermen nog niet voldoende. Terwijl wij, naar mijn inziens, als eiland op sportgebied heel wat te bieden hebben op beleidsniveau aan potentiële partners die in het buitenland vertoeven. Het eiland zelf kan dat niet opbrengen. Onze economie weet dat niet meer te trekken. We moeten het buiten, als we dan in ieder geval sport al zodanig hier op het eiland willen ontwikkelen,
dat het in staat is, de sporttalenten die wij hier hebben, een duurzaam participatie aan de economie willen verschaffen. En het doet er niet toe of die economie nou de Amerikaanse, Europese. Nee. Als wij hen tot burgers willen vormen, die in staat zijn met behulp van hun talent, zich dusdanig in toegang te verschaffen tot de economie, dat zij daar blijvend op kunnen zijn, dan dienen wij ons anders te organiseren en dienen wij dit onderwerp op de beleidsagenda te kunnen plaatsen. En dit is een fundamenteel heel andere discussie dan de discussie over hoe goed zijn wij, hoeveel jongens hebben wij in de MLB, hoeveel voetballers hebben we in Europa, hoeveel softballsters hebben we in Amerika. Dus dit is fundamenteel een heel andere discussie, heel ander onderwerp. Dit is een bestuurlijke onderwerp. Pero meneer Anthony, te noemen algún cosa esencial. Então, met wie ze blokken bij noemen bij, ik hoop je stapt die land die kaba. Nós temos bij na e base. E base e foundation no tem mes. Te para botar que men de coisa het is net zoals je gewoon de World Trade Center die in New York is in elkaar is gestort in een moeras wil bouwen. Want de middelen en het hele orgaan eromheen is er niet. En dan heb ik het over bijvoorbeeld simpel. Wij zijn opgegroeid met sport in de wijk. Dat heeft mij ook gevormd. Weet je, gewoon... Ik ga nog verder, Deschenko. Het begint niet eens bij sport in de wijk. Het begint niet eens met datgene waarmee wij opgegroeid zijn. Het begint bij het besef van de besluitnemer dat hij zijn zaken wezenlijk anders dient te organiseren als hij dit eiland op een hoger niveau wil tillen. Daar begint het mee. Correct. En daar was ik nog niet. Omdat het heeft te maken, inderdaad, met het besef, het heeft te maken met het wil, ja, het wil om het te doen, om beleid te maken, zelfs bijvoorbeeld hier, ik coach al jaren in de gemeente Rotterdam en Capelle, en Paddy die weet dat ook. Het is gewoon, je hebt een wethouder die over de sport gaat. En er is een sportbeleid. En we hebben het niet eens over de middelen. Er is een sportbeleid. Vorig jaar was er een discussie, of werd het op de agenda geplaatst hier in Rotterdam, of sport niet een primaire levensbehoefte dient te worden van de Rotterdammer. Stel je dat voor. Sport als primaire levensbehoefte. Dat betekent, dan vorm je de mens. Want toevallig deze week las ik iets heel essentieel van een speler. Er was een wedstrijd tussen Ajax en Dortmund. En volgens mij die Anthony, er was iets over van met een rode kaart met Anthony en Hummels. En een van die jongens die hebben een uitspraak gedaan van hij is een goede voetballer, dus hij is een goede sporter, maar niet een goede sportman. Dat klopt. En daarmee heb je meteen een van onze uitdagingen beschreven. We hebben hier op het eiland, en ik durf die knuppel in de hoenderhok te gooien. We hebben hier op het eiland een toename in agressie op sportterreinen. We hebben die probleem. Vorig jaar, voordat de pandemie ons bereikte, heeft zaalvoetbal het gedurfd om de Panati Serbette om de handdoek in de ring te werpen. De handrem aangetrokken en gezegd, jongens, we gaan het hebben over deze agressie, want zo kan het niet meer. En we hebben maatschappelijke problemen die zijn te groot. Dat klopt. En daarmee zeggen wij, nogmaals, ik wil het niet eens over sport hebben, ik wil het over de economie hebben. De economie, als je economie niet draait, dan heb je als land een probleem. De economie dient de inkomsten te genereren, opdat de andere ministeries hun werkkapitaal kunnen krijgen.
En in de huidige omstandigheden zou ons minister van Economie zich moeten bezinnen op, oké, wat heb ik te bieden? En wij zitten nog steeds op het aantrekken van toeristen, het bouwen van hotelkamers. Ik zou niet weten om wie daarin te stoppen, omdat het hele concept van reizigen is al lang, de accent is al lang verschoven van blijven slapen in een hotel naar een Airbnb. Als onze minister van Economie niet in staat is zich te bezinnen op welke andere grondstoffen heb ik hier op het eiland die ik zou kunnen aanbieden. Hey, En hoe Paddy, zou ik dat kunnen doen? je wou iets zeggen, Paddy, zeg het maar. Nou ja, ik wil toch even teruggaan aan de sport, omdat sport in mijn belevingswereld ook economie is. Maar sport is ook zorg. Sport is gezondheid. Sport is sociaal werk. Sport is verbroedering. Hoe je het went of keert, en als men dat gaat beseffen, en dan kom ik zo even op die markt terug, is dat sport verbroedert. Daar waar Ozzy Albies wint, juicht iedereen met elkaar. Ongeacht welke politieke partij je bent. Ongeacht van welke kleur je bent. Ongeacht van alles. Dat is misschien samen met muziek en toneel. Maar sport heeft de kracht om het bindmiddel te zijn voor mensen, voor een gemeenschap, voor een volk. Maar heeft ook de eigenschap dat het een identiteit geeft aan een gemeenschap. En identiteit is enorm belangrijk. Zeker bij een jong land als Curaçao is. En als je dat durft te gebruiken, en dan kan ik hem ook economisch vertalen. Het verkrijgen van sponsoring is redelijk moeilijk. Waarom is dat moeilijk? Omdat de markt in Curaçao vraagt dezelfde partijen vaak om een bijdrage te leveren aan van alles en nog wat. Ja, en dag in dag uit, hè? Ja. Nou, heeft sport de prachtige eigenschap dat je je markt groter kan maken. Ja. Namelijk Amerika, Europa. En ik zeg er dan ook maar bij, er speelt ook een geweldige voetballer van Curaçao in Japan. En er honkbalde een geweldige honkballer, Coco Balotelli, in Japan. En dan zal misschien het komende seizoen nog wel daar gaan baseballen. En Hensie Meulens heeft er gehonkbald. Andrew heeft er gehonkbald. Kortom, die markt kan je groter maken. En kan je dus het besef hebben dat sport ook nog iets anders kan doen. Dus buiten het feit dat je met sport geld kan genereren. Hè, als je het voorbeeld van merchandise neemt, van het baseball. Als we dat kunnen verkopen, daar waar de cruiseport terminal is. Met een pop-up shop. En wanneer Amerikanen het eiland opkomen, zij zijn geïnteresseerd in baseballmaterialen. En zeker van hun helden, want het zijn ook hun helden. Dat kan je verkopen, daar verdien je geld mee. En op het moment dat je er geld mee kan verdienen, moet je aan de voorkant wel met elkaar afspreken dat er een goede verdeling komt. Zodat het ook niet alleen binnen topsport blijft, maar ook naar breedte sport gaat. En naar wijken gaat bijvoorbeeld. Ja. Dat is één aspect. Het andere aspect, en dan laat ik jullie daarop reageren of aanvullen of jullie ideeën, ben ik ook zeer geïnteresseerd in, is dat sport opent deuren. Sport kan heel makkelijk voor het bedrijfsleven van Curaçao deuren openen in Amerika. En in markten die nog steeds interessant zijn voor Curaçao. Ik ben het niet helemaal eens met Anthony dat toerisme is een belangrijke factor binnen de economie van Curaçao. Dat zal het ook blijven. Dat wil niet zeggen dat er geen andere economie bij moeten komen, maar het is een belangrijke factor. Ik heb altijd gezegd, stel je nou eens voor dat je in Atlanta, wat een belangrijke markt is, bijvoorbeeld voor een stad als Rotterdam, is Atlanta enorm belangrijk. Maar laat ik die vertaling maken naar Curaçao. Ik denk, laat ik het nog anders zeggen. Als Coco Balotelli Japan verlaat, zijn ze daar 4 maanden ziek van. Als premier Rutte Japan verlaat, zijn ze hem binnen 3 seconden vergeten. Ja, dat is de kracht van sport. Dus op het moment dat Andrew Jones
of Ozzy Albies in Atlanta vraagt van, ik wil jullie introduceren aan het land Curaçao, waar je geweldige dingen kunt doen met het bedrijfsleven Curaçao, maar ook nog eens een keertje fantastische vakanties kan houden, dan is dat heel belangrijk voor de economie van Curaçao. Maar niet alleen dat. Ik gooi nu ook de knuppel in het onderhok. Als je 4 miljoen uitgeeft, 4 miljoen gulden uitgeeft per jaar aan de rijkste club van Europa, namelijk Ajax, en het is toch al je markt die je hebt, dan had ik, maar dat is een persoonlijke mening, zeg ik er ook bij. Nee, je hebt helemaal gelijk, zeg het maar. Dat is, stel eens voor dat wij 30 talentvolle sporters, topsporters, een soort A-status geven zoals in Nederland. Laten we zeggen voor een bedrag van 20.000 gulden per jaar. Tennisser, boksers, voetballers, baseballers, softballers, noem het allemaal op, zwemmers. Ja. En de Brigitta, ik wil die naam toch nog maar een keer gezegd hebben, die misschien wel toch die gouden medaille toch nog met terugwerkende kracht krijgt. Maar als je gaat zeggen van, daar gaan we een organisatie zitten waar die de beleidslijnen van de overheid gaat volgen. Hè? Dus je kan zeggen, hey, we hebben een doelstelling met het land. Ja. En je zegt van, oké, die kost 400.000 gulden per jaar. Daar heb ik nu pas 1 miljoen gulden uitgegeven. En je zegt van, we gaan 4 kernsporten of 5 kernsporten van Curaçao maken, omdat we daar gewoon krachtig en sterk in zijn en daarmee ook economische deuren kunnen openen. En je zou bijvoorbeeld kunnen zeggen van, wij doen 2 grotere sportevents per jaar. Een baseball-event, een voetbal-event en een jaar daarna een tennis-event en een zwem-event. Maar je gaat daar omheen, om die events, economische platforms bouwen. Je gaat ervoor zorgen dat scholen clinics krijgen bij, wat Hensley Meulens met zijn Curaçao Baseball Week fantastisch heeft gedaan. Je gaat ervoor zorgen dat je de wijken ingaat. Je krijgt niet zomaar 20.000 gulden als topsportstatus spelen. Maar je moet er ook dingen voor doen voor het eiland. Je moet er ook dingen doen voor de gemeenschap. Ja. Binnen wijken, binnen barrio's en noem alles maar op. Dan heb ik nog steeds wat je aan het beschrijven bent, Paat, ik ben het helemaal mee eens. Wat je aan het beschrijven is de rol van de overheid. De overheid heeft een organiserende rol. Niet alleen dat. Organiseren, niet faciliterende rol. Dat is het goede woord. Anthony, ik ben het gedeeltelijk met je eens, gedeeltelijk. Ik vind dat je het altijd met elkaar moet doen. Je kan niet van een overheid verlangen dat zij alles maar doen. Je kan wel verwachten. En je moet zelf ook de handschoenen oppakken om met elkaar een goed plan te maken. Waarbij je gezegd van, oké, welke doelstellingen hebben we? Gaan we ervoor zorgen dat we... ik vind het vervelend omdat het NOC-NSF niets doet voor... en de KNBSB niets doet voor Curaçao. Ja, een zakcentje hier en daar. Maar ze gebruiken wel 95% van het team bestaat uit Curaçaose spelers. Zeker als het World Baseball Classic is of Premier 12. En een voordeel, inderdaad. Ik noem Aruba er ook mee. Maar wat ik moet zeggen, dus ik was er groot voor, dan zou ik dat goed vinden. Maar op het moment dat je dit soort dingen zou doen, dat je zegt, hey, we gaan 30 jongens die talentvol zijn, kunnen we langer op het eiland houden? Kunnen we de stap laten maken naar Amerika bijvoorbeeld? Ja. Of naar het voetbal in Engeland? Of naar, noem maar op. Okay. En je kan ervoor zorgen... Mag ik iets vragen? Want ik merk dat jouw ideeën een beetje rijmt met wat Anthony Guillermo in het begin zei over beleidsmaten. En ik denk, dit is precies wat een eiland als Curaçao mist. Een eiland met heel veel talenten, maar we weten niet hoe wij die talenten op een goede manier kunnen ontwikkelen en op het goede pad zetten. Maar Henry, laten we het omdraaien. Want weet je, op het moment dat je zegt, wij weten het niet, dan ben ik dat eigenlijk niet met je eens. Want ik denk ook dat er in het bestuurdersland van Curaçao en in de ambtelijke organisaties van Curaçao voldoende know-how is om het op te gaan zetten. Nou, klopt. Misschien met een stuk hulp. Dus dat is ook helemaal niet erg. Weet je wel, ik vraag ook vaak
om gewoon hulp van mensen die meer weten over materie dan ik. Dat is ook helemaal niet erg. Maar ik denk dat... Het klopt. Paddy, het klopt. Al datgene wat je zegt, het klopt. Ik kan het alleen maar beamen. Het gaat niet om het ontbeert ons niet aan het besef. Het ontbeert ons niet aan mensen, zowel in de ambtelijke organisatie. Ik ben zelf een seniorbeleidsmedewerker. Het ontbeert ons niet aan mensen in de ambtelijke organisatie met voldoende organisatorische capaciteit om het te organiseren. Ik maak onderscheid tussen het beseffen en weten en richting hebben en het daadwerkelijk kunnen organiseren. Een der uitdagingen op ons eiland is de bestuurlijke capaciteit. Ik heb het dan niet over de overheid, maar ik heb het over de gele linie. We met alle respect, onze besturen, die zitten vol met goed welwillende mensen, goed welwillende ooms en tantes, maar als we het moeten hebben over het opstellen van strategische plannen, over businessplannen, het aangaan van een gesprek met een potentieel sponsor vanuit het buitenland, dat is wat anders dan het even tussen neus en lippen door tijdens een social even wat zaken met elkaar regelen. En als we op dat niveau ons moeten organiseren, dan ontbeert het ons nog op het eiland binnen onze besturen, onze sportbesturen, en de nodige capaciteit die zulks uitdagingen aankunnen. En ik bedoel dat niet negatief, maar ik bedoel dat wel leidt tot impasse. Maar Anthony, ik mis wel wat je nu vertelt. Ik mis, en ik wil dat je mij vertelt, ik mis bepaalde schakels. Want ik zie in jouw gesprek dat we hebben goede mensen, we hebben de kennis, maar somehow lopen we vast. Harry, weet je wat het is? Niet voor 2 jaar, 3 jaar, dit is van jaren. En weet je wat is het gevaar? Dat de talenten die niet doorstromen, die blijven vastzitten. Maar weet en dat je is niet een ontwikkeling goed voor het eiland. Of zie ik het verkeerd? Nee, maar weet je wat het is, Harry? Kijk, er zijn een heleboel dingen, hè. Er zijn op Curaçao, wat ik Anthony hoort benoemen en wat wij ook zelf weten, er is van alles, de nodige middelen. Ik ben van mening, het begint met een visie hebben. Ja, klopt. En die ontbreekt er. Er is geen visie. Er is geen visie en er is geen... Je moet een missie en een visie hebben. Waar sta ik? Klopt. Wat wil ik? Waar wil ik naartoe? En wat heb ik nodig om bijvoorbeeld al die middelen die worden benoemd, van sport, dit, coaches, hoe ga ik het in elkaar gieten om daar te komen waar ik wil komen met alles wat nu wordt benoemd. En één groot probleem is, het grootste probleem is met elkaar willen samenwerken. En niet van eilandjes en dat mensen bijvoorbeeld dingen naar zich toe trekken van, hey, dit is van mij. Bijvoorbeeld, om een voorbeeld te noemen, kijk hoeveel velden staan in heel slechte staat op Curaçao. Want gewoon je weg te rotten. Eilandjes. Gewoon weg te rotten. Je hebt dit, je hebt dat. Nee, het moet. Weet je, vroeger had je Cedreco en dergelijke, het was duidelijk. De velden die werden onderhouden, weet je veel. Maar nu, dan hoor je van, laatst was er die organisatie waar die jongen, Chakai, hoe heet die jongen, voorzitter was. Juist. Ja, maar en dat bedoel ik met die schakels. Hè? Weet je, dus, het is wat ik in het begin zei. We kunnen lullen wat we willen tot Sint-Jutemus of weet ik veel. Je kan geen een toren van 20 verdiepingen bouwen in een moeras. Maar, Django, ik begrijp wat je zegt. Maar op het moment dat ik uitga van het feit dat het een moeras is, dan krijg ik geen energie. Terwijl het talent wat er en de gemotiveerde mensen van Curaçao, die verdienen dat wij hier al praten over
de kansen in plaats van over de problemen. Juist. En ik eer een Jedrek Magdalena en een Bradley Stewart. Dat zijn de jongens die ik dichtbij ken van het Verbeco-bestuur. Dat zijn jonge mensen die toch ook hun nek uitsteken. En ze doen het. Ik vind het toch heel gaaf om te zien dat Takai Duran die atletiekers wel het podium geeft wat ze verdienen. Want die hebben wel een prestatie neergezet. Ja, maar Paddy, Ja. ik heb het over instrumenten, nogmaals. Ik heb de FDOC, de Federatie Deporte Olimpico Corsau. Juist. Wat doen De ze? impulsen waarover wij praten, dient vanuit zo'n bestuur te komen. We hebben over de FDDK, Federación Desarrollo Deporte Corsau. Desarrollo staat voor ontwikkeling. Juist. Ik ben al jaren aan het vragen. Jongens, hoe krijgt nou die D van Desarrollo invulling? We hebben over een ministerie, onderwijs, wetenschap, sport en cultuur. Die clustering is niet zomaar bij elkaar. Er zit een gedachte achter het waarom. Die 4 beleidsterreinen in 1 ministerie zijn samengeclusterd. We hebben het niet over de jongens op de vloer die ondanks alles toch nog wat voor elkaar krijgen. Dat is te versnipperd. Ik gun het ze. Ik ben er blij voor. Maar als wij duurzaam onze sport als wij op een duurzame manier onze sport willen benutten als instrument, als vormingsinstrument, als economische tool, dan zullen wij hogerop ons moeten organiseren. En om dat te doen, dienen wij niet alleen daadkrachtige besturen te hebben, want daadkracht hebben die jongens, anders zou het Verbeco helemaal niet zijn gelukt. Maar het vergt meer dan daadkracht om het te organiseren. Het vergt visie. Het vergt jongens die ook op strategisch niveau en gewoon abstract kunnen denken. Het vergt jongens die misschien helemaal nooit iets aan sport hebben gedaan, maar wel beseffen dat zij hier een gigantische kans hebben om een niche in de economie tot ontwikkeling te brengen. En dat is een heel andere discussie. Maar ben je eens met mij, Anthony, dat wij ook niet beseffen dat wij onze talenten moeten ontwikkelen? Wat bedoel ik? Ik merk dat we concentreren bijvoorbeeld heel veel op zeg maar, voetballen en honkbal. Terwijl bijvoorbeeld vroeger op school had je gymnastiek, had je atletiek. En je zag plotseling dat iemand heel hard kon rennen. Kan zijn dat hij niet kan honkballen, maar die kan hard rennen. Zo'n persoon kun je ontwikkelen in het atletiek. Weet je, en dat mis ik op Curaçao met al die talenten. Dat wij dat kunnen ontwikkelen. Maar Harry, kijk, ik wil niet lelijk doen in Nederland, maar sport is in Nederland ook een ondergeschoven kindje op de begroting van bijvoorbeeld de landelijke overheid. Dus, dat klopt. En ook daar, er worden ook hier 1-2'tjes gemaakt door allerlei mensen die dan in één keer heel veel binnen sport te zeggen hebben. Dus dat is niet iets unieks voor Curaçao, dat is wereldwijd zo. Ja. Ik ben het met Anthony eens dat er, als je een visie durft te hebben en doelstellingen neerzet, dan kan je daaromheen gaan bouwen. Maar, dus dat zijn wij 1000% eens. Maar het is wel heel gaaf om te zien dat er mensen zijn die doen. Ook binnen visie. Want het maken van een eigen nationaal baseballteam juich ik toe. Omdat het je sterkste exportproduct is. Dus waarom zou je dat niet gaan doen? En dat verder uitbouwen met een visie in 4 jaar. En misschien kan dat wel het voorbeeld zijn van hoe het zou kunnen zijn. Ja. Dus ik wil nog 1 voorbeeld geven, Anthony. Dat is, kijk, wij, Curaçao geeft vanwege toeristische visie 4 miljoen aan de rijkste club van Nederland. En ik denk bij mezelf, in een markt die, waar overigens wel, en dat is wel het goede ervan, hè, de Jure Curaçao in Nederland vinden het toch wel heel leuk om Curaçao op dat shirt te zien. Dus dat is op zich,
nou ja, daar kan je nog iets mee. Ik niet hoor. Maar ik had liever gezien dat het geld was gestopt in de topsporters van Curaçao. Ik heb net het voorbeeld gegeven van Andrew Jones bijvoorbeeld. Maar toen Didi nog speelde in New York, waar rechtstreekse vluchten vandaan komen naar Curaçao, toen dacht ik bij mezelf, waarom krijgt Didi niet bijvoorbeeld per jaar $50.000? En dat is... Dan krijg je korting. Want als Didi reclame maakt voor Coca-Cola, dan krijgt hij $800.000. Weet je waarom hij dat niet krijgt, Padi? Nou, dat vind ik niet zo... Ja, nee, maar even heel concreet een antwoord geven op je vraag. Weet je waarom Didi dat geld niet krijgt? Of waarom? Want dat wordt niet beschouwd als degene die op dit moment, de denktank, waar wordt nagedacht over hoe krijgen wij nou Curaçao als eindbestemming voor een reiziger, ziet dat niet als een der strategieën om. En daarom heb ik het steeds over die accentverschuiving binnen beleid. Men zit nog steeds vast aan de verroeste oude klassieke benaderingen van 200 jaren terug. En ik heb al gezegd dat ik het 1000% met je eens ben. Hè? Dus daar zit geen licht tussen. Ja. Alleen, ik praat graag in voorbeelden. Beleid is voor heel veel mensen een abstract iets. Dat is toch een beetje de ver van mijn bedshow. Ja, dat klopt. Dat klopt. Dat klopt. En in concrete voorbeelden gaan praten, dat gaat mensen, dan begrijpen mensen waar we het over hebben. En 2, wellicht dat daardoor ontstaat van, hey shit, we moeten een visie gaan maken. En dat klopt. Daar kunnen dingen, ik pak, dat is niet om lelijk te doen, de mensen helemaal niet. Integendeel, ik pak die 4 miljoen die naar Ajax gaat per jaar. Nou ben ik Rotterdammer, dus er zit altijd wel een gevoeligheid bij, zeg ik. Ja. Maar en toen kwam de aap uit de mouw. Als je daar nou eens gewoon voor jezelf, je zegt van oké, we hebben 4 miljoen ter beschikking per jaar, voor de komende 4 jaar, ik noem maar even wat. En je gaat daar een beleidsplan op schrijven, maar waar wel heel die concrete dingen in zitten, zoals economie, sport zelf, zorg, sociaal de wijken in, veiligheid, noem al dat soort dingen op. Hè. Ik vind verlichting zetten op een baseballveldje in Bandabouw, als het er nog niet is, vind ik heel slim. Want dan zorg je ervoor dat kinderen niet om 7 uur in het donker andere dingen gaan doen, maar ook nog kunnen gaan sporten. Ja. Dat is een aspect. En dat is wat ik bedoel met hoe gaaf. Ik heb het mooiste voorbeeld heb ik ooit gehad. John Dahl Thomassen, een prachtig voetballer uit Denemarken die bij Feyenoord voetbalde, een hele goede voetballer. En in Rotterdam hadden ze taalkursussen. En ik heb toen tegen Abu Talib gezegd van, burgemeester, als u voor zo'n groep gaat staan, ja, weet u, het heeft geen impact. Maar als John Dahl Thomassen, die in 2 maanden de Nederlandse taal geleerd heeft, daar gaat staan en ze uit gaat leggen welke mogelijkheden kansen het geeft, dan maakt dat toch meer impact. Dus zo kan je ook, op het moment dat je dan zo'n sporter 20.000 gulden geeft, omdat hij topsporttalent is, en hij kan zijn verhaal gaan vertellen in wijken, aan jongeren, dan creëer je voorbeelden. En zo kan je op allerlei niveaus, vanuit de divisie, de takken, de voormalige Amerikaanse ambassadeur, die onder Obama ambassadeur was, die heb ik echt door baseball op zijn eerste werkdag in Nederland kunnen spreken. Omdat hij gek was van het spelletje. Okay. Hey, ik heb een vraagje, omdat onze tijd loopt zo hard. Aangezien de situatie van de laatste 1,5 jaar, COVID, Curaçao is bekend van onze mensen die een best grote groep dat bestaat uit die obesitas zijn. Hoe kunnen we dat gaan doorbreken met sport? In combinatie met sport. Want dat speelt ook een hele grote rol op dit moment. Weet je wat nou het grappige is, Henry? We hebben geen sportbeleid, maar we hebben wel een bewegingsbeleid. Jongens, het heet echt zo. Dus de ministerie Onderwijs, Wetenschap, Sport en Cultuur, die hebben een bewegingsbeleid. En vanuit mijn eigen ministerie, GMN, Gezondheid, Milieu en Natuur, maken we ons ook hard voor meer beweging en een gezondere levensstijl. Okay. We hebben het over preventie. En het is een harde strijd tegen de financiële jongens. Want de financiële jongens willen meteen de ROI zien.
de return op die investment zien. Die willen meteen resultaten zien. Maar op dit moment is het bewegen, zowel op niveau van de individuele mens. Op Curaçao, je struikelt over gasten die de hele week door bezig zijn met trimmen, met hardlopen, met lopen. En die zich op allerlei manieren toch bezig zijn met een gezondere levensstijl. Dus dat gaat wel, Hendrik. We zien het effect zien we nog niet, maar het is er wel. Henry, ik wil er kort op reageren. Die initiatieven vanuit die ministeries met bewegen vind ik gewoon goed. Punt. Dan kun je gewoon beter plaatsen, gewoon goed. Alleen, weet je, als Shereni Martina tegen je zegt dat een hamburger toch met heel veel saus erop en niet zo heel goed voor je is, doe dat net weer even wat meer. En dat is wat ik bedoel. Dus als je dit soort sporters durft in te zetten, op al die vlakken, obesitas, nogmaals, als Paddy Romer het zegt, dan halen ze hun schouders op, denken ze idioot. En misschien hebben ze nog gelijk ook. Maar als Shereni Martina het zegt, heeft dat impact. En nogmaals, een held van mij is toch Henry Meulens, die Curaçao Baseball Week doet met heel veel mensen eromheen. En als je dus ziet dat er 1200 kinderen zoveel plezier omheen. Hè? Ook bij dit soort events. Hè? Neem zo'n sportevent. Neem een sportevent wat je gaat organiseren. Een baseballtoernooi met Curaçao als uitnodigende team. Je haalt een team van USA. Je doet economisch belangrijk land is Colombia erbij. Voor Curaçao. Dus zo kan je nog verder kijken. Maar dan kan je een economisch platform mee doen. Maar tijdens het toernooi kan je ook dingen gaan vertellen. Omhelst dan obesitas een keer. En zeg van, want dan krijg je publiciteit. Ja. Want kijk, ik had het net over visie, jongens. We benoemen verschillende ministeries, hè. Want Anthony die zegt, het ministerie van Gezondheid en van GMN. Maar het moet integraal zijn. Want het is niet alleen maar GMN, maar ook het is onderwijs, het is justitie. Onderwijs ook. Want je moet daarmee bij de basis beginnen. Op scholen. Net zoals hier, dat ze bijvoorbeeld op scholen al die suikerdingen en dergelijke hebben ze gewoon proberen ze uit scholen te weren. En daar ook het als klassikaal of les of informatie of wat dan ook te combineren met sport om het besef, weet je, van gezond sporten, gezond leven en dergelijke. Dus het is een integrale proces. Het is niet alleen maar één ministerie, maar het is... Nee, maar goed, weet je, ik heb het benoemd, Paddy en Anthony, omdat aangezien het sociale problematiek, financieel, sociaal, op Curaçao steeds verder zakt. Je krijgt meer heel veel armoede. De keuze om gezond te eten is geen prioriteit. Het is gewoon overleven. Weet je wel? En je merkt en je ziet dat het kabinet dat nu zit, zitten ook met zijn armen gebonden. Financieel kunnen ze niet zoveel. Maar ik vind ook het feit dat je het niet benoemt, het ook niet duidelijk maakt dat beter moet. Ja, volgens mij daar missen we een schakel. Ik blijf de schakel gebruiken, want ik denk in ons land, we missen onszelf in schakels. En het gaat niet alleen om geld. Ja, het is niet alleen de schakel, het is het beleid dat er niet is. Er moet gewoon een beleid zijn. Een beleid moet er zijn op dit gebied. Weet je, en om bijvoorbeeld, want je hebt het over armoede. Ik ben jaren coach hier geweest, heb ik ook jongeren gecoacht. Dat thuis hadden ze niet zo breed. Maar in het beleid hier heb je bijvoorbeeld een jeugdsportfonds. En als ik dan zie hoeveel miljoenen geld er wordt gespendeerd of weggegooid aan vriendjespolitiek en allerlei dingen op Curaçao, weer, het gaat om het wil dat je een beleid hebt en dat je daarin investeert. Maar, weet je? Tatjenko, weet je, ik begrijp wat je zegt. Maar ook in Nederland is dat niet veel anders. Hè? Want er zijn, als je naar het baseball kijkt, waar een hoop gebeurt en waar ook, hè, dus het is niet anders. Er zijn ook
partijen die bevoordeeld worden en niet bevoordeeld worden. Ik denk dat in Curaçao best beleid is. En dat beleid bij elkaar gebracht moet worden. En dat er, en dat er bewustzijn moet komen. Ja. Nee, dat klopt. Dat sport een middel is om prachtige dingen op te lossen. En als je kijkt naar Nederland, is precies zo. Ga alle discussies van het afgelopen jaar maar na. Van, de sportscholen werden gesloten. Je kon niet meer verenigingen. Terwijl het allemaal over gezondheid ging. Dus ik vind dat... Ik wil het meer vanuit het kansenperspectief bekijken. En daar heeft Curaçao de grootste kans. Want met de gemotiveerdheid van mensen op allerlei niveaus. Met de gemotiveerdheid van sporters. Met het talent wat er is. Als je dat afzet met de voetballers, de tennisser. Met de atletiekers. Met de baseballers. Dat is maar daar heb ik het niet over muziek. Of over business talent wat er op Curaçao is. En voor jullie Curaçao buiten Curaçao. Dus als we dat als kans gaan zien. En elkaar gaan helpen daarin. Dat klopt. En veel meer vanuit het samen doen gaan denken. Juist. Dan gaat er een beweging op gang brengen. Ja. Dat klopt, Paddy. Paddy, we hebben het gehad over, we hebben in ons gesprek over hoe bereikbaar is nou onze taal voor de gewone man. Maar we hebben het over heel veel energie op Curaçao, maar weinig synergie. Heel veel energie. Correct. Er is heel veel energie en zeer goede energie. Ik ben het eens met Paddy. En de vraag naar de schakels die zijn er. Wat wij ons afvragen, wat ik me afvraag als beleidsman is, oké, de schakels zijn er, maar waarom zie ik het effect niet ervan? Ja, de gezamenlijke effect, de integrale effect. Waarom zie ik dat niet? Ja. Omdat wij nog steeds heel verzuild bezig zijn in onze eigen koninkrijkje. Eilandjes. En dat is niet slecht bedoeld, ik constateer het. Ja, maar jij bent ermee. Ik sta ver en dus wat ik zie, ik mis die complete schakel. Maar jij die het dagelijks meemaakt, weet u dat de schakel bestaat. Alleen, je mist het. Ja, Harry, mag ik je een prachtig voorbeeld geven? En ik had het over een primeur. Masita is een merk dat in Nederland vrij groot is. Het bestaat sinds 1933 en iedereen ik heb er al in gevoetbald vroeger. Ja. Dus die gaan iets moois doen en ook structureel, dat is goed. In de discussie die ik dat was er niet eens een discussie, je praat met elkaar en het bestuur zei van, het moet wel te gunsten komen. Jadrek en Brett zeiden, het moet te gunsten komen van meer dan alleen maar het nationale team, het moet breder. Hoe kunnen we dat voor elkaar krijgen? Dus dat was een insteek. Niet alleen Dobla, maar ook RBI en Little League. En ook softball werd daarbij benoemd. Dus het geld wat daar verdiend gaat worden, dat wordt breed gepakt. Maar nu komt het. Masita zei van, joh, we zijn misschien ook wel geïnteresseerd om meer te doen. Meerdere sporten op Curaçao. Oké. En de grap is dat Jadrek zei toen tegen me van, waarom zouden zij niet sportbrandpartner van Curaçao worden? En dat is grappig, hè? Want dat is dus, als je het over schakel hebt, dat is dus iemand die schakelt van zijn sport, baseball, naar mogelijk atletiek, naar mogelijk voetbal. Paddy, ik heb begrepen dat jij binnenkort op Curaçao bent. Dat heeft Gravier mij verteld. Ja, ik ben inderdaad Curaçao. Omdat ik datgene wat jij nou aangeeft, het breder trekken van een kans. Hoe verkoop ik mijn verhaal, zodat mijn gesprekspartner daarin mogelijkheden ziet om zijn eigen doelstelling ook te verwezenlijken. In dit geval het breder trekken, niet beperken tot het simpelweg even oplossen van een uniforms vraagstuk voor één gesegmenteerde sport, maar breder trekken, hoe kunnen wij daadwerkelijk een impact hebben? Ik probeer die uitgangspunt al sinds 2015 op tafel te krijgen bij zij die namens Curaçao
in handelsmissies zitten, in economische missies zitten. Mag ik dit is een zinnetje dat ik ooit zelf verzonnen heb. En kijk, iedereen zit dagelijks in zijn eigen ik-wereld. En dat is logisch. Ja, zeker. Alleen, het besef moet er zijn, gaan komen. En dat is best een ingewikkeld verhaal, want dat is, in de hele wereld is dat ingewikkeld. Dat je ik-wereld kan sterker worden als je de wij-wereld durft te omhelzen. So, if you dare to live in the we-world, your me-world will become stronger. Ja, je hebt een keer zo'n video geschreven, heel mooi. Ja. En wat ik daarmee bedoel te zeggen is dus... Oh, die ga ik gebruiken. Die zin ga ik gebruiken. Als je je sterkste kracht in durft te zetten voor de rest, om de rest in hun ik-wereld ook sterk te maken, dan gaan zij vanzelf willen behoren tot de wij-wereld. Ja. En wanneer zij krachtiger zijn, versterkt dat elkaar. En dat is de kans, overigens, die aan alle kanten aanwezig is in Curaçao. En waar ik ook in geloof dat de grootste kans voor de komende 10 jaar is. Voor Curaçao. Hey. En voor de Curaçaose mensen. En niet door mij. Ik vind het leuk om te helpen. Niets meer dan dat. Want ik vind dat de grootste kracht vooral bij jullie zit. En jullie bewijzen het echt elke dag weer opnieuw. Ja. En dat klinkt misschien zelfs een beetje sentimenteel. Dat is zo, nee, dat klinkt goed in de oren. Hey, ik heb een belangrijke vraag aan jullie. Want ik wil het precies weten. Hoe jullie erover denken. Het gaat in feite over mensen die op de werkvloer werken. We hebben een situatie op Curaçao. Dat zie je ook door de jaren. Ik heb het over zeker de trainers. Ik neem als voorbeeld honkbal. Jongens, sorry, dat is mijn sport. Dus ik neem altijd dat als voorbeeld. Dat is onze sport ook. Iedereen hier. Anthony ook. Ja, nee, maar weet je wat je merkt? Er zijn mensen die naar het veld gaan, omdat bijvoorbeeld hun kinderen spelen ook het sport. En ze gaan helpen. Dus wat krijg je? Je krijgt een groep die naar velden gaan om mensen te helpen. En je hebt een groep deskundigen die naar het veld gaan om jongens beter van te maken. En je merkt dat de laatste jaren het groep die naar het veld gaat om alleen naar kinderen te kijken of zijn kinderen te helpen, groter is geworden dan de groep deskundigen. En wat zie je? Je ziet ook dat de professionaliteit en de ontwikkeling van die jongens die duidt achterwege blijft. Juist. Ja, hoe kunnen we dat veranderen? Maar Harry, hier heb je het ook. Kijk, ik kan je vertellen. Harry, het is wat Paddy zegt, hè. En kijk, Paddy en ik, als we elkaar soms tegenkomen tijdens honkbal, dan praten we meer dan aan het wedstrijd kijken. En kijk, weet je wat het is? Het is wat Paddy zegt. Hier heb je het ook. Bijvoorbeeld, ik ben gestopt met Neptunus, mede door zulke dingen. Want dan heb je een ouder die wil jou komen vertellen hoe of wat over bijvoorbeeld een kind. En terwijl, laatst was ik op Curaçao, had ik ook gesprekken met coaches, weet je, de deskundigen, verschillende. En het fenomeen, en misschien kan Anthony het beamen, het fenomeen dat er nu gaande is, dat ook een beetje in plaats van positief, een beetje in die zin een negatief effect heeft op Curaçao, is van alle ouders die willen dat hun kinderen Andrew Jones, Jurickson Profar en Ozzy Albies worden. Ja. Dat is een van de problemen op Curaçao. Op zich is niet slecht, hoor. Nee, op zich niet slecht. Weet je wat het is? Davchenko en Henry en Paddy. Het gaat om goed bedoelde, welwillende, behulpzame omstanders, groenvader. Het is allemaal goed bedoeld. Maar dat werkte 20 jaar terug. Dat werkte 30 jaar terug. In de tussentijd is sport, in ieder geval waar wij het over hebben, competitiesport, is zo op scherp gezet dat je bijna een academische opleiding dient te hebben om jouw pupil naar de next level. Ik bedoel, kijk maar naar al die talenten, al die live talentenprogramma's. Kinderen die op 5-jarige leeftijd zingen alsof zij al 30 jaar ervaring achter de rug hebben. Maar Anthony, los ervan, hè.
los ervan, hè, bijvoorbeeld, je hebt het over inderdaad competitief naar het talent, maar dan komen we weer op bijvoorbeeld waarover we het hebben, over wat sport kan betekenen. Naast, want altijd heb ik gezegd van, ik ben een coach, maar het coachen voor mij is die jongen van 8, 9, 10, 12 jaar ook vormen. Dat klopt. Weet je, want het gaat niet alleen maar om het sport te beoefenen, want een jongen die zeer talentvol is en hij heeft geen karakter, hij is niet sportief, niet empathisch, kan slecht tegen zijn verlies. Noem maar op. Geen teamspeler. Dat kunnen ze in de sportindustrie, want het gaat om de industrie, daar kunnen ze in de sportindustrie niks mee. En zelfs binnen de maatschappij ook niet. Dat klopt. Ferdi, zeg het maar. Nou, weet je, leuke discussie. Ik ben ook op een leeftijd dat ik vaak nadenk van, ja, was het in mijn tijd nou zoveel beter? En tijden veranderen, want ik denk dat ik mijn ouders heb horen praten van in onze tijd, ja, dat gezeur wat jij nu aan het doen bent, in onze tijd was het veel. Dus ik denk dat elke tijd is een goede tijd. Met zijn eigen eigenschappen en zijn eigen dynamiek. Laat ik ook even vaststellen dat in 2019 in Amerika een Little League team bezig was, wat gewoon fantastisch presteerde. En ik vind het ook vrij gezond ik vind het ongezond als mijn dochter voetbalt. Mijn dochter is 14, is redelijk talentvol en die heeft een coach. En dan sta ik dan wel eens naar te luisteren en denk van, het is alsof ik naast Louis van Gaal sta. En dat is hij natuurlijk helemaal niet. Want zo simpel is het. Wat ik fantastisch vind aan Curaçao is dat jongens opgeleid worden tot topsporter. En niet iedereen kan topsporter worden, maar het nastreven om toch Andrew Jones te willen zijn, heeft ertoe geleid dat Ozzy Albies nu is wat hij doet. Het is aan begeleiding om ervoor te zorgen dat je plezier in sport hebt. En dat je daarmee alle facetten. Nog één prachtig voorbeeld. Ik heb ooit de leukste voetbalcompetitie, vind ik zelf, zeg ik er maar gelijk bij, van Nederland bedacht. Ik speelde op 38 jaar geleden volgens mij een wedstrijd weer bij Neptunus, waar ik vroeger gevoeld heb, op een heel veld. Een nieuwjaarswedstrijd. En ik was moe, joh. En toen dacht ik van, maar ik vind de humor, de gezelligheid, het lachen met elkaar, dat vind ik geweldig. En toen hebben we een competitie bedacht op een half veld. We noemen het 35 plus op een half veld. Geen slidings, doorlopend wisselen. 1 keer in de 3 weken. Gewoon weer lol met elkaar maken. En dat is ook een basis waar je iets mee kan. Sport is fun. En vanzelf komen dan talenten bovendrijven. En daar kan je in gaan investeren. En dan kan je die vertaalslag maken. Je kan het steeds ook omdraaien naar economie, zorg, veiligheid. Maar weet je, ik vind het een zegen dat er zoveel. Er moet wel veel gesport worden op Curaçao, want anders kan je niet zoveel topsporters brengen. Ja, klopt. Ja, maar dat was in feite mijn vraag. Zijn we op het goede weg door toch niet aandacht te besteden om voor te zorgen dat er goede mensen voor onze kinderen zeg maar deskundigheid overbrengen? Ja, maar dus als je ik eer die coach van de dochter wel, want die staat er toch gewoon elke zaterdag en 2 keer in de week staat hij zitten trainen. Dus alle eer en alle applaus. Hè? Dus dat moeten we ook niet vergeten. Alleen, weet je, we moeten het ook niet groter maken dan het is. Het gaat om fun. En daar waar het talenten worden, dan gaat het in één keer om ook wat andere dingen. Ja. Voor de rest moet je het omdraaien in de sfeer van, oké, hoe kan je sport gebruiken en inzetten om een aantal doelstellingen die je binnen een land en binnen gemeenschappen en binnen dorpen en weet ik het allemaal hebt, om dat te bewerkstelligen. Dat is waar. Nou, weet je, Paddy, wat ik precies bedoelde, als ik een voorbeeld neem op mezelf. Ik ben opgegroeid in een wijk zoals Brievengaat, met een trainer zoals Boy Louisa. Een hele technische man die jou de alchemie van het vak leert. Weet je, we gingen zelf in het buurtcentrum op borden schrijven. Dus we hebben het gewoon zuiver geleerd. Maar ik had ook andere clubs van andere wijken waar hun niet zo'n goede coach hadden. En wat wij wisten hun niet.
En dat verschil, volgens mij, is de laatste jaren iets groter geworden. Je hebt bepaalde wetten. Het is niet alleen groter geworden, Henry. De kennis wordt vervangen door datgene wat ik ergens heb gelezen of denk dat het is. Je ziet dat. Kijk maar bijvoorbeeld naar de doorsnee wedstrijd. De opmerkingen van de zijkant naar de referee. Geen flauw benul van hoe de regels zich hebben doorontwikkeld tot. Maar dan, wat je zegt, Henry, en Anthony zegt, is van weer, het beleid moet dan ook omvatten dat je ook investeert in de coach. In de coach, ja, natuurlijk. Het is een geheel, hè? Zijn kennis en kunde. Ja. En Dashenko, we hebben ook nog een andere zeer grote uitdaging. Dat kent Nederland ook. Dat kent de rest van de wereld ook. De vergrijzing. Ja. Dezelfde coach die ik heb meegemaakt toen mijn dochter begon te softballen. In 2008, 2009. En toen was hij al in zijn 40. Die is nog steeds bezig met coachen. Ja. En die wil ophouden, maar die heeft niemand om het over te dragen. Ik bedoel, juist dat ook. We hebben aanstaande maandagochtend hebben we de begrafenis van mevrouw Corva Laurens. Ja, die ken ik goed hoor. En mevrouw Corva Laurens, die probeert al 3 jaar haar verantwoordelijkheden voor de T-bal, softbal, om dat over te dragen aan iemand. Ja. Dus zoals Patty zegt, andere tijden, maar wel met dezelfde uitdagingen. Maar iedereen wil nog vrijwilligers, hè? Tekort aan vrijwilligers. Ja, we hebben tekort aan vrijwilligers. En ik heb het nog niet eens over deskundige vrijwilligers. We hebben gewoon een tekort aan vrijwilligers. Punto. Dus ik denk dus jullie hebben gelijk. Toch, ik ben altijd van het glas half vol. Als ik dan zie hoe jong het bestuur van Verbeko is. En ik zeg tegen jonge mensen vaak van, eer de helden van, je moet de helden van eerder altijd blijven eren. Dat begint erbij. Aan de oudere generatie vraag ik vaak, help nou die jongens, want zij willen wel. Ja. Dat is ook een dingetje, hè? Want ik heb ook al de neiging om het beter te weten dan de rest van de wereld, omdat ik op een bepaalde leeftijd ben. Terwijl ik denk van, ik denk dat die gasten toch in de huidige tijdsgeest met de dingen die er nu zijn, in ieder geval een aantal keren het beter weten dan ik. En als je ook dat is een dingetje wat je bij elkaar moet gaan brengen. Dus ik ben heel erg van, in Nederland zijn we daar buiten gewoon slecht in, maar kijk hoe Amerikanen de oudere generatie eren en hun helden eren. Ik vind dat geweldig. En die oude generatie nog steeds betrokken is, samen, weet je, gewoon met de nieuwe generatie. En ik neem weer honkbal, dat is onze core business als sport. Dat zie je. En misschien zie ik het verkeerd, en Anthony, als ik het verkeerd zie, dan mag je me corrigeren. En volgens mij, dat ontbreekt er ook op Curaçao. Ja, kijk, weet je wat het is? Weet je wat het is, Dashenko? Op Curaçao hebben we die eeuwenoude discussie tussen straatuniversiteit en universiteit van de schoolbanken. Dus eigenlijk de discussie tussen ervaring en levenservaring en zij die kernsvers vanuit de schoolbanken aankomen met een boel en boekenwijsheid, maar nog geen ervaring. Dat is één van die zaken. En weet je, dat de vrijwilligersvraagstuk, die kennen ze ook in andere landen. Maar Amerika heeft bijvoorbeeld, of Obama, die had een vrijwilligersbeleid. Die had het uit zitten rekenen, uit laten dokteren, luister jongens. En die had ergens in een van zijn grote speeches aan de Amerikaanse bevolking gevraagd: hey jongens, luister, ik heb alleen maar 100 uur van jou nodig voor de komende 3-4 jaar. Dan ben je van mij af. Ik heb zelf daar ideeën over. Maak dat ding op een of andere manier belastingaftrekbaar. Ik heb het over bijvoorbeeld, ik heb kaderpersoneel nodig. Ik heb mensen nodig die met hun expertise bij kunnen dragen aan het versterken van besturen. Ik heb iemand nodig tegenwoordig, als je bijvoorbeeld tegenwoordig verantwoording wil afdragen voor ontvangen subsidie of ontvangen
donaties, maar daar heb je bijna een HBO voor nodig. Bijna een HAO-opleiding voor nodig om alleen maar die administratie te kunnen voeren. Nou, die jongens die zijn er. Maar het is voor hen op dit moment nog niet aantrekkelijk om als vrijwilliger mee te doen in überhaupt wat voor activiteit dan ook. Ze zitten midden in de opbouw van hun gezin. Ze zijn bezig met de bouw van een huis. Het zijn calculerende burgers. Dus geef hen dan een reden om. En ik ben al een paar jaar bezig in mijn eigen vrije tijd aan het proberen om een voorstel in elkaar te steken. Hoe wij nou vrijwilligerswerk, hoe wij nou voor vrijwilligerswerkzaamheden fiscale voordelen in elkaar kunnen zetten, in elkaar kunnen flansen. Maak het belastingaftrekbaar voor iemand. Ja, kijk, als je wij krijgen misschien op die manier toegang. Ja. En wij krijgen misschien op die manier toegang tot een heel andere soort van vrijwilliger, die ons op een heel andere manier met hun kennis en kunde kan bijstaan. Ja, dat was mijn eerstvolgende vraag, omdat inderdaad, als het niet uit de lengte komt, laat het uit de breedte komen, omdat, kijk, die vrijwilliger, die heeft ook zijn zaken te regelen. Ja, die heeft ook zijn kostenpost. Begrijp je wat ik bedoel? En af en toe daar maken we die misstap. We denken, oh nee, hij moet gewoon gratis. Maar hij moet ook zorgen voor benzine, die heel duur is en dergelijke. Hey, de tijd is bijna voorbij. Maar ik wil toch van jullie weten, voor de komende tijd, zeker Paddy en Anthony, wat moeten we doen om onze sport, zeker op Curaçao. En ik denk dat Nederland een grote rol kan inspelen, niet financieel, maar met technische hulp. Hoe kunnen we onze sporten op Curaçao stappen laten maken? Hoe kunnen we dat doen in korte tijd? Zeker, ik praat niet alleen over de hoofdsporten zoals honkbal en voetbal. Ik wil ook zien zwemmen. Ik kan daar heel makkelijk in zijn, Henry. Ik kan daar heel kort, heel makkelijk daarin zijn, Henry. Ik heb gasten nodig uit Nederland die mij kunnen helpen. Paddy? Ja, zijn jullie er, jongens? Horen jullie mee? Ja, we horen je. Ja, zeg het maar. Oké. Ik heb mensen nodig, of althans kennis en kunde nodig, competenties nodig, die mij kunnen helpen om sport als instrument op de beleidstafel der economie te krijgen. Als wij dat kunnen bewerkstelligen, als de minister van Economie, als wij voor hem kunnen bewerkstelligen dat hij dat inziet. Ik heb daar een gigantisch mooi instrumentje. En nog sterker, ik heb ook nog een vaatje waar ik de komende jaren uit kan tappen aan talenten. Als hij dat beseft, als wij hem daarin kunnen helpen om dat uit te dragen, als een van onze voordelen op het eiland naar buiten toe, dan kunnen we stappen maken. Nou ja, in mijn beleving is het niet zo heel erg ingewikkeld. Kijk, het allereerste bewustzijn moet komen dat sport geen geld kost, maar geld op kan leveren. Ja, dat klopt. Dus je kan laten zien dat, heel simpel, je kan door heel... het voorbeeld van Diederik Goijs vind ik een mooi voorbeeld. Hij speelde in New York en ik dacht bij mezelf, als CTB tour operators uitnodigen om over Curaçao te komen praten en ze schrijven er 100 aan, dan komen er 5. Maar wat nou als Diederik Goijs de brief had geschreven namens CTB en zei van, luister, ik ben er een half uur, ik wil jullie iets over mijn eiland vertellen. Hoe geweldig is het, hoe je daar kan investeren, et cetera. Op het moment dat hij kan. Dan komen er van de 100 komen er 90. Dat zijn er 85 meer dan een ander voor elkaar had gekregen. Zeker weten. Ja? En vervolgens kan je dan later in de tijdstip, wanneer een speler, in dit geval het voorbeeld van Didi, in november of in december in Curaçao is, en je zegt tegen die mensen, kom nou eens naar ons eiland toe.
En die zou weer een middag vrijgemaakt hebben. En ik vind dat hij daar keurig netjes voor betaald moet worden trouwens. Hè. Dan komen er ook weer mensen naar het eiland toe die zeggen van, naar het land toe, laat ik het vooral zo zeggen, die gaan investeren. En als ze gaan investeren, levert dat weer belastingcentjes op. Maar het levert ook dat je toeleveranciers hebt van Curaçaose bedrijven die naar die investeerders dingen kunnen verkopen. Dat levert weer werkgelegenheid op. Dus dat bewustzijn, dat moet tussen de oren komen. De investering in sport levert een 10-voud op van het bedrag dat je erin investeert. En misschien wel meer. Sport is meer dan alleen maar in de weekend achter een balletje aanrennen. Ja. Nee, maar zonder dat je... Dat blijft wel de basis. Want we moeten achter dat balletje aan blijven rennen. Want anders kan je al die andere dingen ook niet doen. Niet doen, juist. Ja, het is en, hè? Het is en. En Dashenko? Wat is jouw mening, Dashenko? Kijk, weet je, het is voor mij heel simpel, weet je. Anthony, we kennen elkaar van heel lang, we praten heel lang over deze dingen, weet je. Over jongeren stimuleren en de sport. Voor mij is het heel simpel. Gewoon beginnen. Niet praten, maar gewoon, net zoals bijvoorbeeld hier in Rotterdam zeggen ze geen woorden, maar daden. Dat moet er gewoon gaan gebeuren. Gewoon gaan doen. Datjenko, ik ben Spartaan, ik ben geen Feyenoorder. Dus laten we het echt Rotterdams houden. Niet lullen, maar poetsen. Niet lullen, maar poetsen. Oké, ook. Weet je, dus op die manier. En kijk, ik hoop dat ook andere mensen hebben ook gehoord wat je net zei, Anthony. Je bent op zoek naar mensen die je kunnen ondersteunen. Want Harry noemde Paddy. Ik weet dat er hier in Nederland ook, en dat weet je ook, dat er mensen zijn, Curaçaoënaars, noem maar op, die ook daarin een rol kunnen spelen. En dan heb ik zoiets van mensen, maar Anthony, doe het. Neem contact met deze man op. Maar mag ik toch even wat zeggen? Ja. Laat het mijn laatste bijdrage zijn. Ja, het is prima als er mensen in Nederland zijn die gaan helpen. Maar de expertise, het kunnen en kennen, ligt daar. Is ook gewoon in Curaçao aanwezig. Ja. Weet je, wat dat er gaat, en ik kan het niet vaak genoeg zeggen, er zijn zoveel getalenteerde, zoveel gemotiveerde mensen, jonge mensen, oudere mensen, door alle generaties heen, in Curaçao, dat vergeten we vaak. We vergeten vaak naast ons te kijken. Je hoeft het niet altijd ver weg te zoeken. Het is er gewoon. En natuurlijk, diegene die in Nederland opstaat en zegt van, hey, ik vind het leuk om te helpen. Kijk, Curaçao is een soort passie voor me. Dus ik vind het geweldig wat daar gebeurt. En ik hou van Curaçao, et cetera, et cetera. Het is allemaal bla, bla, bla. Maar tegelijkertijd, weet je, ik doe wat ik kan, omdat ik het leuk vind. En dat moet ook de basis zijn maar de basis zijn jullie zelf. Ja, en ik mag helpen. Niet meer dan dat. Ik heb een laatste vraag hier gehad. Ik twijfelde om het te gaan stellen, maar ik denk dat het is wel ontzettend belangrijk. Zeker als het gaat over Curaçao, over onze cultuur, over ons gedachtegang. En het gaat over sporten die uit de kast komen. Hoe gaan we met dat om op Curaçao? Anthony Guillermo. Sporters die uit de kast komen. Dus jongens die uiteindelijk die aangeven dat ze gay zijn bijvoorbeeld, maar die spelen honkbal in een team of voetbal in een mannenteam. Jongens, in sporten gaat het om resultaten. Ik bedoel... Ja, nee, maar we moeten wel de werkelijkheid, moeten we niet aan de kant schuiven. Zijn dingen dat gebeuren en wij... Henry, dan heb je twee verschillende niveaus. Kijk, wij zijn op Curaçao, zijn wij nog een wat kleinere gemeenschap. Ja, maar dat bedoel ik. Er zijn ontwikkelingen die elders al, ergens anders in het wereld al, wat algemeen geaccepteerd zijn, wat hier op Curaçao nog waar men nog wat behoudender in is. Juist, met heel veel respect. Dat respecteer ik ook, ja. En het is voor mij belangrijker dat ik iemand
die na een zeer lang en misschien intens interne strijd eindelijk ervoor uitkomt van, jongens, dit ben ik, accepteer me. Juist. En alles wat ik ben, ja of nee, dat ik zo iemand ondersteun. En daarvoor dien je dan weer in jouw sportwereld, in het bestuur van jouw federatie, in jouw bestuur van jouw stichting, bla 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 bla. Daar dien je ook mensen te hebben die zich ook op dit soort vraagstukken bezinnen. Ja, en zich bewust stellen dat het kan gebeuren. Opdat degene die met die vraag worstelt, dat hij zich veilig genoeg voelt om voor zijn eigen uit te komen. Jongens, dit ben ik. Ja, maar laat ik het als Makamba zeggen. Ja? Volgens mij moet het maar over één ding gaan. Ben je een fijn mens? Ja. Prima. Juist. Ja. En het beleid rondom de hele team. Ja, maar Paddy, moet zo zijn dat iedereen zich als mens daar welkom mag voelen en ook daarbij mag aansluiten. Ja, maar dat is het allerbelangrijkste. Topic waarover je een programma kan maken, maar ik denk het beleid moet daarop zijn. Want zelfs hier in Nederland zijn we nog niet zo ver. Nee, maar daarom. Recentelijk is er een voetballer dat gedaan in Australië. Dat zijn wel zaken waar we erover moeten praten. Want het gebeurt steeds meer. En ik denk dat we toch ons moeten voorbereiden voor zulke situaties. Ik hoop niet dat het moet gebeuren, maar je merkt steeds meer dat het gaat wel die kant op. Weet je wel? En mijn vraag zou zijn, hoe zullen we reageren? Zullen we dat accepteren? Zullen we zeggen, oh nee joh, ga weg? Weet je? En wat Guillermo zegt, Anthony zegt, heel goed, als die persoon zo ver komt om zich te bevorderen, te laten zien, hey, dit ben ik. Sorry, maar accepteren jullie mij, ja of nee? Ik denk dat wij ook in die richting moeten gaan denken, dat kan gebeuren een keertje, toch? Weet je wat het is, Henry? Henry, op het eiland op Curaçao grossieren wij nog in taboes. Ja, maar dat op Curaçao grossieren wij nog in taboes. Dat is mijn probleem met die vraag. En die taboes die dienen. En die taboes die worden onder druk van dat is onze mentaliteit. Ja. Kijk, doordat wij op dit moment, door de social media, door de internet, we zijn zo open als het maar kan. Van een gesloten systeem zijn wij een heel open systeem aan het worden. Die invloeden die komen van buiten. En datgene wat buiten normaal is geworden, en of dat nou over mijn seksuele geaardheid gaat, of over mijn voorkeur voor eten, of over mijn voorkeur voor mijn klederdracht, of mijn voorkeur voor mijn haardracht, dat doet er niet toe. Maar datgene wat rondom ons heen normaal is geworden of aan het worden is, dat bereikt ons ook. En die discussies, die vraagstukken, die zullen er komen. Maar we kunnen dat niet ontlopen. Maar weet je wat het is, Anthony? Bijvoorbeeld je zegt van normaal is geworden. Ik zeg altijd, ja, wat is normaal? Weet je, ik vind dat zo relatief, weet je, zo'n term. Wat is normaal? Het is voor mij, het gaat om de mens. We hebben het om de mens. En als ik kijk naar mezelf of om me heen, ik heb heel lang gesoftbald. En ik merk het ook, bijvoorbeeld op Curaçao ook. Er zijn, ik zie binnen teams waar het grosseert van alleen maar van die stoere macho's. Dan heb je 1 of 2 gays ertussen die normaal gewoon meedoen. En die jongens die gaan gewoon heel normaal ermee. Het heeft te maken met de mens. Hoe ga jij met dingen om? Weet je, Dasjanko, ik hoop dat ik niemand hiermee beledig. Ik hoop dat echt. En ik hoop dat niemand zich beledigd voelt. Nee. Een der allerbeste fast pitch softball teams hier op Curaçao bestaat uit meer dan 90% van mensen, van jongens met een andere seksuele geaardheid. Ja. Normaal. En zij hebben in onze laatste softball toernooi, dat is 2 jaar terug, maar dat was een pracht van een finale. Daar hebben zij voor gezorgd.
Heeft Ja. niks te maken met hun sporttalent, heeft niks te maken met hun sportkwaliteit, heeft niks te maken met hen als mens. Het heeft zuiver te maken, jongens, zo zit ik in elkaar. Ja. Ja, nee, maar goed. Ferry. Normaal is gewoon fijn en respectvol met elkaar omgaan. Dat is normaal. Dat klopt. Al het Ja, andere dat is, klopt. al het Daar gaat andere het is, om. al het andere is abnormaal. Juist. Dat klopt. Zeker. Dat klopt. Inderdaad. Juist. Ja, mensen, bedankt voor een fijne gesprek. Deze laatste vraag moest ik het stellen, omdat ik heb het via mijn telefoon gehad. Maar ik vond het ook belangrijk, aangezien dat voor ons dat Paddy nog steeds taboe is. Hè? Ja. Ja. Ja, maar Hier ook. Hier Ja, ook. heel vervelend, maar het is gewoon zo. Weet Ja. je? Dat komt goed. Komt goed Het is zo. een proces. Ja. Het is Dat gewoon- komt goed. Oké, bedankt. Hey, bedankt, fijne avond. Bedankt voor je Hey jongens, Fijne bedankt. inbreng. Ik kijk weer. Boa noite. Dan sta je otro, bom? Oké. Weer. Hey Paddy, ik zoek je op als je hier bent. Oké, bon weekend iedereen. Bom weekend. Bon weekend. Doei. Assim, né, senhores, dan, nós temos comissão tremendo. Andashenko, comissão tremendo. Nós temos com o Paddy e senhor Anthony Guillermo. Metanha Anthony Guillermo em hobby scherpje. Uma pessoa que me recosta tremendo. A mí no conoce otro. Un amo que sempre deporte está na su coração. Houve contato com ele. Tinha maneira houve não que conhecer que tonga bala com bine toma contato conosco que não com me tinha para tomar informação of com maneira que outro gajo como coach que assim. E não conhece Anthony Guillermo outro. Fora na escola gajo com seu coração na lugar para para desenvolver de deporte. Então talvez aí vou me paixão que tá papel eta conte com se passa Seguro. Quem sabe, o casal tem futuro, irmão. Não, seguro. Então, você me sabe, essa comissão caminha, irmão. Essa comissão caminha. Essa comissão caminha, então, Botei? Bacana, En jou, Shonan, estamos uma noite de hobby informação deportivo. Danke pela escuta e te outro dia. Feliz noite.